Goedenavond volgers, goedenavond Sranan. Goedenavond buitenland, Sranan. Ja, ik kreeg net een bericht, dus een beetje emotioneel. Ja, want we maken me weer Ramdin. We maken weer, jongen, wat los mij dede jongen volgers. Wat los mij dede Sranan. Dat ben bij baru na corona. Maar gisteren ik niet begreep. Heel weinig mensen begrijpen dat. En heel wat mensen gaan weg. Voor Mang, ik weet. Maar ja, ik beloof van ik put het op mijn page. Dat ik verkocht de live. Want ik tak wat fake news uit. Ik voor sabi hoe jij het DSB-directeur. Werkelijk bedankt. Amai go doen een bon job. Amai go train de jongen voor de moro serieus in het leven voor de kritisch. Dus meneer Stefan Contino gaat Surinamers wakker maken om nog kritisch te worden. Mensen kunnen me voorlopig niet appen die me volgen. Ja. Ik ben blij. Stefan Contino ochare waka. En ik hoop dat ik na ala krakti van ma tak amang boek succes in een soort editie. Want zo is mijn last hope. Intussen, wat zijn heeft sa. En lekva volgers wie Sranan begreep. Wie tak want to fake news sakong uit. En vandaag ga ik een paar fake news ook doorgeven. Maar Sarek zei na kondre. Volgens mij met kisa gevoel en ik denk dat de volgers me voor Sranan dat temi konja zo na mijn energie en temi pot mijn energie dat je taki een waarheid, een true, dat wordt je bedreigd. Lek voor sabi mi bekar een boy dat ze zing en ning en ama bel me en hij bedreigt me. Mi no was ko to gang. Me libeng ja natuur. En mi rego lukama, mi rebe sabama vesi. Mi rei plakamang, mi tak ona yuna da sa si say bedreigt me. Mi tak mi bo mi shiyu vesi. Maar sabi ama makondre di silek fam kong sheng dan teyetaka Torie teyetaki abroansani dat teremang no man fe leti dat de is don bedreig libisma. Mi sapon tu man say tak tap Facebook do de man bel mi tak look bara. Want de man bedreig mi toe. Maar de man zei op mijn achtergrond, je mag bedreigen me. Ik kan proberen. De man zei me, try me. Maar mijn liefde natuur. Dat is me nog met no one papier, me nog nak no one scout papier. Ja? If you want kill me, want met taka waarheid, dan kon kill me. Ja? Want if je denkt voor van volk. En ino mag taki. En trouwens, ik kan een kofru money. Want ino mag kaarde ning. En if you no tranga. They take a money. They no tak moro. Dan mi kan stop do politiek. Want zo de man is suku. Futap. Sma mofo. Me konta pon tutor dale. Ik ben een volger en ik moet ook Moon bedanken en ik loop dit soort kritische volgers die zitten ook.
En mijn lezen San Famans, maar Moon is een trouwe volger van me ook. En dan maar zorg me dat kwam ding, of wat toef de man dat je in een weer pet, want het is niet netjes. Als je leider of een organisatie draait. Mi want je volgen dat je naar alle lespeki, mi no sa weer pet moro, is dat mi lop arki mi volger, en te me kwam fout, en een volger hij verbeter me, en mi had toe kritisch volgen, de mij app mi gewoon mijn nummer bekend. Ja, en mi loopt te een volger, hij tak a true en hij verbeter me. Alleen zo, down to earth, dan te een chawan kondre, dat je moet verbeteren te libis mij te usan. En dan te je arrogantie, en was de libis ma poti drape, lek president, lek minister, lek DNA kandidaat, dat je waka say su. Dat moeten we ook niet hebben. En mijn naam allemaal sa sap misa denami say, sap tak famide. Me arki, me arki ala bungsani, komt tak zo. En voor alle leiders say tak bungsani, met teke meya. Mensen gaan beginnen kwam to fake news. Ja. Volk staatsolie. Volk staatsolie. Mijn tak next ete. If luku, de ma op een kantoro na London. If luku, de ma op een kantoro na Guyana. Dan me actie misref af, moet ik fake news hebben. Zij de wan kantoro no opo jan in Sranan in mama kondre. Per oli omopo. Mopo de tu website voor tu bedrijf www.surinamexpo.com naar www.iro.nl. Dan tegen me o transparant o open staatsolie de. Dat op patra live, dat samotai gewoon naar fake news. Want de mij shoppen, de mij benader waloman nationaal internationaal. De mij sukumoni lek kupari. Want de was soiga volk baka. Ogaluko. Dat sami tak baka lek fake news, uno mus brief mi baka. Era? Want als het om sensatie nieuws gaat, ja toch, man kap vrouw, man mishandelt vrouw, vrouw kap van man af. Zo zou dat zijn het wel lezen. Maar als je gaat om mama kondre Sranan Torie, misschien boem voor Sranan Mang, nee lezen. Dat wil raad op me. En zo de leiders, ik vind het unu lekker wisserenan. Na zo de leiders, ik zeg unu, die wa afsensie, na nga wansensie. Ja? De mo seru baka. If we stribi, do seru nu. Mi potwans af ABS, Kamer van Koophandel, soms do fetanga ding. Als do me fetanga aantal organisaties. Kom wat ja zo. Ja. Huh? Dat ko bagaister us tref u lazy. De mo opera stroomtarief. Nou, minister hij taki, tak hij komt ons tegemoet. Want minister hij taki, hij komt als Sranan volk, hij komt wisranang tegemoet. Wel minister van NH. Je moet wisranang niet tegemoet komen. Ik kom wisranang een echte Torie. Na een echte prijs van energie. No kan een larikoek verhaal. No kan een chocho. No kan een... Yo, mi want taksan. Mi no ma begreep. Dat kwam minister. Of hij wordt geleid. Of wat mij tegen maar tak A. Dan mij tak A. Is op tegen dat op computer toch. A. B.
Ik kan lezen toch? Een minister dat hij komt Sranan tegemoet, hij komt mensen en ondernemers tegemoet. Minister, nanga ala respecti, inom kom sma tegemoet voor Sranan. Wat in het doet als Sranan volk van favor? Wat is op zijn man begrijp? Als Sranan, wie Sranan, hoe arkija? Staatsolie naar Sranan. No de mataki afabakadam naar Sranan. Een bedrijf van elkaar go to naar Sranan. Dus jere. Dus jouw regering als schuld zat de regering voor en zou we voor je make a potty volk pai. Dus je wat teka 2-3 miljard dat je soiga volk puro. Daarom je pot dat tarief die uno en me broken in chimoni en if uno begrijpt dat de man baka uno egi fatu lek van betak tak regeren en je 10 golu en er voor 50 golu voor baka uno man begrijpt dat is eigenlijk die de mi tegen wat toemaat takere mo tapu. Want als Sranan volk niet begrijpt, met onderzoek, minus don ja zei taki, Larry Koek verhaal. A benzine op een 50 golo, moro wagairij, moro fila de. Dus unoma blok ala herfoto, unoma Twitter herfoto, tak anokang, wakti, mojuan fake news, ta oligo 1850 20 golo, lek van mi tak adalagwat 2025, waloma kosmito, waloma temi chocolade marsant op straat toch, sapsa, pe u bigi baby de, pe u bigi baby de tide, anoko uit, galukumi, en dat is maar zeg kosmi lang een fake account. Here no. Isabi, watu Mang. Isap sa mina ma begrijpt. Oteng wa ma begrijpt. Dus te u zit op Facebook en op sani breaking news man ka vrouw ude. Ma ugo lezen de artikel voor ex-directeur Vasseur. U lees een artikel voor Masarokona EBS Haakmaat. U lees een artikel. Ano mitaki, nou een man voor EBS, meneer Haakmaat, nou een Vasseur, directeur EBS. En is dat zo'n moro? Dat is een gerstaki, een media, een vierde macht. Een gerstak die mij gewoon mee naar de regering. Worden jullie betaald? Een gerstak, een vierde macht, die mij paai de man voor een takkie. Wat de man go interview Vasseur? De man go interview Haakmaat, dat zij tak naar Lee. Want jullie komen met alle gelul verhalen. Hele dag lullen jullie, wat jullie willen lullen. Alleen maar breaking news. Gebouw daar brand. BOG. Gebouw brand. President Torie. Oh, wat ogre chawabong. Wat ogre chawabong. President van Kondraai tak ogre. BOG gebouw brand. Wat ogre chawabong. President. Maar no man is she. No fu aquesta ko firda ma kai stribi. Sa we kiss money. Dat op chip potty volk. No one sa. No vergelijk me na pupara, mine kosi. No do desa na tanga. Ja? Umu sabi te apayo pai to, uno efeti to,
Sranan volgers. Ushera padre. De mas ne feti. Isap ote de feti? Tede si de rekenen voor 50 golu. Tro 300 golu. Tede mas de si rekenen voor 1000 golu. Tro 5000 golu. De japon idioot. Wa de ya nalet. Fama dat ne. Wang no. Wang kom nu kami potama ne. Wang. Meneer de ya nalet wang. Je kon zeggen dat er vertrekken geen Chinese ondernemers weg. U bent slecht geïnformeerd. U bent zeer slecht geïnformeerd. Weet je hoeveel Chinezen al inpakken? Weet je hoeveel Chinezen al de koelers al terug hebben gegeven? Weet je hoeveel vriezers al de kierdenstroom? Die je nou praat je met je mensen die op jou lijken? Je takken aan de smafio? Je takken aan de snezi brada en de snezi sap. Zij draait supermarkt. Zij heeft de minister voor TCT, voor minister voor als man neemt er een karmoro. Waardeloze ministers man. Van HI. Wat heeft de tap winkri? Wat de nego tak na winkri? Tak hoe staan je maar zo jura winkri gide man? Wat je want man voor winkelvereniging? Sataki, hij is blij dat de Chinese supermarkts dicht gaan. We vergeten dat je zelfs niet ziet. Tja, change ko? Dat we taka waarheid? Lek we maar draai winkri? Want we allemaal het 2000 en $4000 voor de snezi. 80.000 en 70.000 de weekere euro. Meneer Wang, ik wat taka aan de snezi? Daar wat trouwens kamer van koophandel. Attack hij, nee is niet waar. Jullie zijn slecht geïnformeerd hoor. Agestaki. Op chimpoti volk. Stem juno. Ook bang de man. De ondernemers zou ondersteunen. Ook bang de man. Hier nou. Oh Walden nou. Nog bedankt. Mevrouw Suberat misser. Ja, Walden ja. Dus het ministerie tap de winkri. Maar no man ne communiceer van regeren naar de winkri man. Inom ko taka voorzitter van vereniging. Golek me met taka aladen winkri man. Go. Mi sab de allemaal stuk voor stuk. A 33 jaar met dit op een veld. Nang een winkri man. Go actie ding. Go actie ding. 33 jaar met op contact aan ding. Hey Willem, fa. Yo, je verwaarloos meer aan Willem. Hier nog. Dus. Is dat zo'n probleem? Is dat zo? Is het met een tax? Is dat zo'n probleem? De regering is communiceert slecht. De tak naar een portfolio. Zo was hij hier. 80.000 pakketten verdeeld. Daar pakketten verdeeld. Daar. Dus hier een vallen. Hoe lang we teka pakket? Regering, fafa pakket Torie. Inoman tegi mi ete. Ome pakket prati. Ome money furukba. Ome ro furmoro. Daya watra Hanuman baka ABS. Mi gado yung. Hanumanji? Prijs, ABS prijs, hoe is het berekend? En wat gaan we met de prijs doen? Gaat Afabakam naar ABS of blijft het bij staatsolie? Hede Hanuman. Maar wat chira volk. A olie en mopoja.
olie en mek na staatsolie en we pay 15 SRB. Die 1 liter. De minister HE. De bedrijf hij draait naar waterstref 3 minuten op stang. Want niets is gratis mis. Al luchtstref nog de gratis morgen. Huh? Als aan natuurlijk je choose, dat stref moet broko. Dat kan natuur nog doen next morgen. Dat zou we doen. Dan ga ik, je gaat zon importeren van Curaçao. Wat we gaan dadelijk ook zon moeten kopen. Gaan jullie zon verkopen van Nederland? Ben je daarin goed? Yo, intussen dat kan regering die jongen. Regering, ja. U communiceert zeer slecht. De Japan toe, regeerders, ministers moet je alle papieren geven. Oh, ROGB, Aman is actie grong. Aman sabi money. Ay, bellen. Ay, small actie ja. Oh, een pijt wat ik doe zo. This is, minister, in een teken stuk. Bruce. Oh, this stuff me, Bruce. Ik tekenen. 150 hectare. Bruce, 200 hectare. Ik teken, dat is me. Zo gaan leiders om. De mag die minister opdracht. Hey, I go to that way. No. Me make one new NV. I did up on board for me, man. I chami neng. He poteng dat peneng. 3000 hectare bushi. He poteng. Mo sere you as Stacy. Ai. Me baya volk na monitor. Me baya volk. Afu e gwami. Afu mo baya volk. Na sowe go na om na Sranan. Asowe tan seru nu se. Wie Sranan volgers? Wie Sranan volgers? Wat stemt op de leider dis baka? Mes actie misref ala de af. Intussen wat los aan heeft sa. Cirkel heeft sa. Niemand houdt zich bezig. Na van wat ching. Kieren streef naar Domberg a 3 gram zoon. Ching en pestap ching. Van ching en kieren streefi. Zijde aman kieren dat pesrefi. Want aman pai oso yuru. Waman kieren streefi. Na pat voor anika. Want aman tek some pai man. In dala. A consomen SRD. Anaman pai a kieren streefi. U onderzoek. Zijde aman jompa. Weidenbosbrug. Uno sabi. Maar iedereen is bezig te stelen. Iedereen is bezig om een familielid te plaatsen. Iedereen is bezig eigen ik. Na mi. Hai. A contract moest komen. A botta vergunning moest komen. Mi want dus je vergunning. Als zo go om. 500.000 sma ongeveer. Inisitak ala Kuban egwe. Inisitak bijna ala Brasyon egwe sa Afrika. De regering wat kan een soort plan, herstelplan voor Quincy. Nou, actie-president. Je hebt verwacht dat je en Yang masala doksa, je Yang masala skapu, dat de Libisme moet gaan Yang papieren. Regering, met actiono, VP wala mala, na u 20 en 30 salarissen. Je hebt verwacht dat als Sranan volk moest gaan Yang papieren? Wat kan we toch fake news zouden bezig? Wat kan we toch fake news? Me hoop dat one day one man tell me dat ja letin aan kusi. Me hoping. We zijn wel goed in roddelen. Ja toch? Want hij one man dede
Sabi na lop tak over sma. Maar ik kies wel lo app. En iedereen weet het. Tenminste, wel lo mas ma sa sap mi. Tak. Mi be sabi Walter Bouter sa bunya. Amango go een sweet presi. Dan mijn actie misdrijf af. Mijn lees toch. Je zat dat mijn like pagina toch. Maar dan heb ik software dat mijn lukken voor de IPM op. De man zei dat zo negatief. Want ching rustig boy. Alamang no de volmaak in alibi. Alamang abib ching. You know sap van je ching. Ogo tamar heeft na opvoeding. Heeft na disi. Wis wan ouders voet op boom. De je shi soort haat. De mij saai. Sabi mi no sap Walter Bouter se lek fout dat de. Mi sabi lek chim chimang. U play ya mi u wakaya. Dan mijn actie misdrijf af. We halen losa aan. Ja, opa dit, dino dit, dat. Samileri en Samishi. Lukbong. Spiritueel. Sapsawe taki. Ina lontu san saude. Amans kingwe. Mama yeye e waka. En alasma sa sking e gwe. Ama yeye e waka. You must look boom. En mi volg want to IP adres. Nanga de fake account. Mi doro tenemo for doro da mi bevestig gimi srefi. Isap ano alasani wa mi no want trobi kong. Da me actie misdrijf af luko de mandishong. En ik praat over 8 locaties. Met IP-adressen. Vanuit laptops. En vanuit iPhones en Samsung toestellen. Jullie hebben het helemaal niet door. Zo naïef zijn jullie. Dat alles na te tracen is. Wees je voor je chip uit je telefoon. Naar de false account. Mi outrecho Mars. Chocolade. Ere? De massa sap mi achtergrond. De massa kan tak over me. Dus no proberi. Liba Mang. Lek van mi tak voor misrefi. Misref na bi 10 krifinga. En no woman een kotegi mi. Tak ma 10 krifinga. Trouwen op sebi. Trouwen op fevi. Trouwen op negi. Trouwen negi aan afu. Want de waka kot vinga toe. Want de play afu sensi. Maar niets van waar. Dat sabi. De mensen die mij geappt hadden. Dat ja. Meneer Taki. Amontan lek van me bij de sociaal. Lek van me wat respect gimi. Ala say tabashina. Om na kusing. Of meneer na kusing. Somi wan libe en somi wan memraman. Dus u lip me. En u liba maar rustig. En gaan jullie minder roddelen over negatieve rotzois. Toch? Want het ding u bezig. Zoals u poes negatief go in een kosmos. Maar is een kosmos loon toe. Dat daar kats komt baka. Dat je actie dat sam doet. Maar je mofo. Ei sroto you. You mofo. Ei opo you. Te teka kouru watra. Ina karbasi. Dai krap na nga blote voet. Tapa grong. Dayo shisa na libi. De one say tak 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 sta na nga mofo. Dat heb ik dat ook gezegd. Volgers, dus eigenlijk Aladdin heeft me kom. If Aladdin me moet komen,
Huh? Hey, Stephen Codriton. Je play schuiltje aan mij. Wacht ie. Inaf me contact aan mij koroko gi Sranan. Eigenlijk, mijn werk tak over LVV. Maar, hoe sabi mensen? Dus, is dat zo mijn begrijp? En dat president, dus gewoon president, hij accepteert alles aan. Minasap heeft naar papa amadringi, of de visa man, of de chocha man, of een man shiwansani. Isabi, dat is keer zo mooi, isap wat geloof toch? Na mama vallen, kan hij lukken dat hij toe? Maar president. Of kan de president no sabi? Raad van Toezicht. Nationale Instituut voor Voedselveiligheid Suriname. NIFS. Een minister Siudin. En installeer een raad. Mi actie misdrijf af. De ning wang aantal ano alamala. De aantal de ning. Dus minister, het is zo helder en duidelijk en ruikt naar corruptie. Omdat je belangen hebt in de visserijsector, dat je potwasma sa op belang, dus na je belang aan mij lukken. Want je poti boy directeur van bedrijf voor Suyafi, maar alla Sranan maar sabtak na je bedrijf. Je hebt belangen. Dan moet je wat trouwen bakken. Want mevrouw Tanya Lewashu, landbouwsector. Angela Jagru, veeteelsector. Smara disi. Udo Karag. Mi lukudes maar safe, jong. Dus eigenlijk, de Chin zij stukken naar universiteit, de Chin zij stukken naar Polit Instituut. Voor mij zijn de qua Vietnam naar Thailand goroko. Zo waardeloos zijn jullie. Het ruikt duidelijk naar eigen belang. Ze Stuttgart no dening. Dan mag Stuttgart kritisch zijn, ja. Mineshi Stuttgart. Mineshi nou een voedseldeskundige. Mineshi wat voedseltechnoloog. Taka buitenlander. Want ik heb mijn netwerk. En mijn Saudi, je weet het. Ik ken mijn netwerk in het buitenland. Amerika, Canada, Nederland. Weet je wat die mannen uit Nederland me hebben gemaild? Is deze minister wel wijs? Mitega mag me mail aan. Mitak, hij is zeer wijs. Hij zegt mensen die een EQ hebben van 60 terabyte. Want ze bekleden 25 functies. Mensen, laat de regering een uitdraai, ja toch, van Subema, of Subima, sorry, Subima, bij alle lanti man, alle man flanti ekis money. Goluku. Omef de man, omef salaris de kisi. Hey, volgens wie Sranan, nooit meer bij saptak Sranan chak kon man so, tak waman, ab 3, 4, 5, 6, 8 functies.
En de vrouw zei strip naar de man. En kies 10 functies. Want je hebt dit toe, ja. Dus de vrouw aviseert de king. En laat het een keer gezet zijn. Ja toch? Want mijn loba vrouw. Een vrouw is dans lambada, Jimmy. Huh? Terwijl ik voor de karasot shop. De go buy mooi sani gideng. Want de man is op de man sugar daddy. Dat de man bawa lo mooi lingerie pakkie. Dat de kies een functie bij. Want Tamara maakt het aan minister ko. Je bent, je gaat in zo'n commissie hoor. Yo. Je gaat in een andere commissie hoor. Ja, sugar daddy. Ja, sugar daddy. Huh? Regering. You transparant. Sorry, afvallig. Toch? Wat aantasani? Subima of subima? Voor de karasani. Mek de man mek wan uitdraai. Mek Sranan manchi. Mek wie Sranan manchi. Alla man say kiswa money. 1. 2. Pot alla de gebouw. Archivolgers. Pot alla de gebouw. Pelanti ne paistro. Da yoshi. Sranan. Wie Sranan? Yoshi. Ome stroom. Lanti wij gebruikt. Voor allerlei gebouw. En if de pijp van de verreken. Regering, leg uit. Wanneer fake news met taki. Met tak fake news. Regering. Me herhaal. Toepunt. Dit is mijn actie toepunt. Zorg als er een volk. Dat una monitor. Dat una moet spijstroomje toch. Om de gebouw. Naar de score. Naar alle de sanifono. Om lanti e gebruikstroom. En vouwe paaien. Zorg als er een volk. Alamum. In een podepje ambtenaar. Zij verdient tangano 1500 golo naar 2000 golo. Mekwa uitdraai voor de massa op 3 naar vanaf tu salaris. Mek su bema mekwa uitdraai. Toon dat je ballen hebt. Dan ga je zien. Leo Brunswijk, Disi Brunswijk, Dati Brunswijk, Disi Chatterpal, Disi Misir, Disi Somoharjo. Go luku ome money de kisi. Dat je verwacht. Dat de smaf ACP no mag go. De smaf Slans Hospitaal no mag staan. Skoutu no mag staan. U buy auto. We buy ome auto. No wat minister of ja, we hebben geen geld. En de auto worden niet gekocht. Poppenkast verhaal, minister. Minister, wat je moet doen. Bigi pai ala de rokopressie. Peupot ome lanti auto sanemeki. Goluko ome bumbu auto. Poti. Unoma pai ding. Unoma pai ding. Bumbu Ranger Prado. Lolo money. Ting na nga 50 dusu golu. Unoma pai de ondernemers. De wagis do jaren dape. Iwan wan lees. Pe ome autos don. Sa bumbu autos don. Maar uwan nyang. Jullie willen weer stelen. Zo zijn jullie geconstrueerd. Inoma setting. De wagi voor dilap saju. Zij zorgen om een olie. De wagi gebruikt 3 dat over dat unetaki. Want dilap saju is weer in de regering. Want niemand mag weten. Ze mogen niet weten dat hij met EBS bezig is. Ze mogen niet weten dat met staatsolie bezig is. Mama da baka. Volk, Sranan, do sabi. Do sabi. De man, de chaprahas, de mopona NDP.
Una sabe, não? Dede mopo, gua, feia pei, abo. Mo wakti. Mo meku arki wansani. Ko luku ja mi pote ja so meku arki. Ko meku arka intro dis fosse era. Ko arka intro. Dit feit gaat over hoop en vertrouwen. Ik wil stel maar toen one baro. Ako drin passie. 2020 nou een jaar is dik actie. Você tem, Luco farou você tem, arque, dá uma meio arque o atrás, sabe, baga. Luco já, sabe, que se templo baga. We hebben de financiële huishoudens moeten Suriname, dat is ongeveer 6 miljard plus voor wat betreft vaste inkomsten en vaste lasten. Er is ongeveer een verschil van 400 miljoen. Dat moet je balans brengen. Dat kan met een strak bezuinigingsbeleid binnen de regering, niet wegvolgen. Geen reizen, dienstreizen, al die dubbele salarissen, al die voorzieningen. Gaat tot de basic. Laat men zien dat je als regering de lead hebt in het brengen van offers om de problemen van Suriname op te lossen. Als je wil confereren in het buitenland, ga op videoconferentie, ga op Zoom. Alle mogelijkheden voorlopig, geen buitenlandse geweldige reizen. Gaat het met salaris van politici dan? Dat heb ik net gezegd, we gaan een wet maken waar het duidelijk blijkt namelijk al die dubbele salarissen weggaan. We gaan een norm introduceren. En een norm zal zijn, dit is de hoogste norm in Suriname. En vanuit die norm gaan we alle salarissen moeten regelen en daar komt een speciale wet ervoor. En alles wat met dubbele salaris te maken heeft zal af. Die wet doen we al. Regering, kom de tak regering. President Santo que wat Trump president. Wanneer komt het wet? Ote a wet e kong. Wat you taki? A volk no mus pai. Mas my pai no. Smai pai a oli no. Smai pai a watra no. Smai pai ABS no. Regering Santo que you taki. E sabe se a mãe está aqui em português? O que begode para junto. Presidente, estou mentiroso. Presidente Santoki, uma rapaz que fala só burro. Ele é muito mentiroso. Ele mente muito. Sabe, presidente? Você fala tanto, mas nada, ano. Wayari ba? Wayari. Me conecte Augustus. Dat was special day. Ano mi taki, ayu taki. Wadala ko wapi hejim baga. Presidente, você tem ainda os pessoas brasileiros na turtona para falar como ele vai viver na Suriname, presidente? Você pode me falar, presidente? Me diga uma coisa. Porque você sabe falar português, né? Com muito respeito. Você fala só mentira, só mentira. Só mentira. Só fofo. E era? Você era no presidente, quando a de wet voor de dubbele salaris. Lekfa, Aziz Gayadin, na fatra jogi, at no meg dat takiwang, want if wisra na okong, ja toch? If wisra na okong, we oko change a wet well, and we begin pot a wet, sa wodu. Tap a page, lekfa tide, mensen, mi poti, en if you apwan san fu change, u senegimi, kom change ete. Want wisranang, ano wisranang NPS'ers, NDP'ers, percalur, ya ta, ala de madene. Ha? Mama tak nada.
Dus in ontdek dat we Sranan regering na trasma na desmasa be redden you in VAP dat we een aantal mopo. Dus in om reken worden op 20 zetels. Ja? Unom reken, abab nom reken tap de zetels satjisi. Want de semma dat hij schreef op partijprogramma. En de semma dat hij we kan ook toe wet. Om een ministerie moest de bij wet. We make wet. En we sap van tevoren smotra minister voor HI. Want if we pot leeg hoofd dape. 2 MB na wa MB libisma. Na de soort standje cho kisi. Want je want verrassen volk. Alla verkiezen. Alla verkiezen. Dus. Hey, regering. Hoe denk aan volk lauw? Want nono we praat pakket. Tangano uno manjim antwoord ete. En wat tegen volgers? Mina publiceer een briefje ete. Hoe zijn we een briefje gwe aanpak energievraagstuk? Dan pot in een briefje, wat ben je maar poten? Is je een stempel ontvangen? No cure, no pay. De pakira mina de pingo. Ja, na de hyena. Want we nog een biggie crop hyena kom. Me kode dale. Ja? No cure, no pay. Tak president, wano de biggie bedrijf je tak in een paai. Want we gebouwd de pena Assyria pe metaki. Uno manjim antwoord ete. E-governance. Ome money egwe dape. No wat de na let no actie ete. Minister Akaiber Singh no ma piki ete. U hebt gelijk hoor. Dus jere. Wie Sranan? En om tan share video. Om tan share. Even wat man kost me. Mina trobi. If wat bedreig me. Kom tegen het wansani. Wat pa man dat nee. Want ik hier helemaal kleed toe maar uit. Ga 2 mensen uit. Nee, is het 2? Ja. 2 mensen ga ik uitkleden. Hanuman. Funikeri. Jere no Hanuman. De money se teki. Fu grond Torie. Yap tu man. Me kona trouwen dadelijk. Mane Hanuman. Minokara voornaam ete. Maar if you take money go door voor Libisma. Want je zet grond Torie. En die tek weinig. Pera de koshi. Schrijf en ja. Dag meneer Hanuman. Want mijn kiesklacht of you. Pera de. Ah, this is. Yara. Yara no Hanuman. Hanuman die carry. Me onderzoek het. Eerst volgende live. Dan moet kleed je uit. Dan je kan bel me voor bedrijf me. Dan moet kontak je ook doen aan die keri. Moet zenden pakkeer op me kontak aan die keri. Want me leiden en drapen. Volgers, wie Sranan. Want je moet tak over grond Torie. Want die wat meneer, hoe heet hij weer? Even kijken. Meneer Mato Di Cromo. Maar actie me, maar actie terecht. Bepaal mij wacht die 10, 20 jaar. Gewoon overschrijven, maar voor poedelverdeling. Mij wacht die 20, 15 jaar. Is dat zijde? Volgers. De mij pleit politiek naar een grond. De mij pleit politiek naar een onderwijs. Dat moet sorry wat toestaan. In plaats, ik kan gebruiken de score, die de vaccin. Nee, NPS gebouw, Partija gebouw, VAP gebouw.
De mo play na nga gezondheid politiek streef, joh. Dan moet je toch hier ergens niet goed zijn. Tak tapan niveau dat hij dan moet play politiek. Naga libisma. Politiek ay bemoei na nga gezondheidszorg. Dat ook klaar is ba. Politiek ay bemoei na nga onderwijs. Want me kon na onderwijs. Me kon na onderwijs. Alleen maar rotzooi en rommel. Alleen maar rotzooi en rommel. Wat heb mina gedocumenteerd? Nou kan chami kwa pegi. Ay boy. Ala say de my play politiek. Wat trama yon? En moet tegen man isi. Je moest chari amoni ja vrouw. Regilio Dors. Usap Regilio Dors. Abeda NDP. Want als Bouterse was niet goed. Ja toch? Taki Sam Bouterse. Da mangwa. Percaya luhur. Baka percaya luhur. Amangwa. Huis van Bewaring. HVB. Me kon HVB. Maar ik kon arki wan sa dadelijk toe. Huh? Da mangwa. HVB. Dan no Amanda Abab. Regulio Dors. Modern netjes. De money say je teki. Full libisma. Say suku grong. Tapu nangane. Nog gebruik neem voor B. DNA voorzitter. Want Amanda nog construeer zo. Marinus B. Nog gebruik Amaning. Nog gebruik Diana Poki ning. Want je belt datra voor Diana Poki. No doing. Isap tak alat say mi ami pakirang ami pigo to. No, je gebruikt die nota forswijking. Je legt mensen op en het lei de chami kwa PG. De guasco to gimi go nak papira. No met me op a Torie moro. Want kan het tras man vrede few. Maar dis naam kusine vrede era. One de. One de. Two no de, three no de, four no de. One de. Want in of any trainer en de P. Want zo was je daar ook bekend. Want de furu. En wat furman dat ben lopen furman. De ik wou percaya. Daar heb je ook rommel gemaakt. No, ida abab. En abab ab grond. Pe wat mij beslis no man, wat minister no. No wat minister no beslis dat pe. A voorzitter van partij op beslis. Smijk is grond. Na so ascetic ba. Na so a denki dek ba. En je know, moest gebruiken Marinus Beining. Daarom wie Sranan. Als ken zij heeft sa. Toch? Dat take ba sken. Ka actie wat toef ding. Lion dictator we podjis ching. Je hebt je lei of in een lei. Dus je know boko nooit iep op sa sken. Nooit. Nooit iep op sa sken. Dus Regulio Dors. Chara 500 euro jasma. Anders mo mekasma guasco to you. Dat na wang. En alles maar sa pai Regulio Dors u bel ni. Want je tekning tap DNA let. Want je bigi bruiskat van dinota otrong minister Toro Seti. So Toro Seti. So Toro Seti. Im de rustig na de voerzaam voelen.
De man zei joppo in de partij. Want nou, ja toch? Want je ziet toch naar een telefoonkoep. Mensen, dus mijn bel harjo. Ja, met Muntari. Ja, hij voorzitter. Ja, man. Papa Slamat. Ja, ik wil terugkomen naar huis. Ja. Nee, ik ga niet meer terug. Ja, want je bent aan de macht. Dan ga ik weer stelen. Hoor zo harjo? Paul zo harjo? Nee. Nee, ik ga sapoen brengen. Ik ga al mijn koeien en mijn schapen brengen. Toch? En die ezels die achter me ook lopen, ga ik allemaal brengen naar Vertel hoor. Ja, zo harjo. Tap de sotsma disi, we waka. Dus if sapun go Vertel hoor. Dat de shires mafing, lek skapu, lek kou. Des mana yeye. Des mana yeye. We shires man lek wan stem vee. Ja, ze kom. Kom. Ja, wat trouwen dat pe? Cheaten? Ja, grote fout gemaakt. Mi pot de voice. Mi pot alle de film de man. Me kan de bakata patra life. Maar mek you argue alama, mutari, alle de man. Paul somo harjo. Dus dan een telefoon me kon je partij. Dat de man sa roko so tranga. Je ziet de kawi Sranan. Dus de Javanen die gestudeerd zijn, die intelligent zijn, want die dat ook. De man heeft geen kans naar Vertel hoor. Want de voorzitter houdt van dit soort mensen. En plaats die yagi dengwe. Ja toch? Want ama fetak amana amai chama. Amai cha agu, amai cha skapu, amai cha alasambake. Want zo zit hij mensen. Ja, en mijn volgers, en mijn mensen die me volgen. Isabita, Muntari, you know what chocolade, mars fufuur man. Ine ko pai mi ete. Je play me haji, of haji. You ko pai mi, lek fa wan sabisari e ko pai mi. You en mi shi you a presi mo bare in a verketak. You know what voor man. Muntari, you pai mi. De yo guaso mo harjo nanga wan telefoon koep. De mans na gar chatnas, bella lekkers, cheaten nanga alle de mans ak we Vertel hoor. Dat is masa roko tranga na Vertel hoor. Dat hem gogo pakare, dat wat yuna muntari pe, fufuro. Voor na sporten jeugdzaken. Voor ta plebisma. Alles maar zij poten ook in tek money. Omdat het man een taki. Begar ke lota. Dankjewel. Ze zijn begar ke lota. Chapara has. We zijn erger dan chamars. Tak een voorzitter van partij. Is een meka rotzooi die zou Sranan. Is je van mij jagi de gwe wafruwam. Hoe mag sabera mensen mi werere? Mi wan kring, mi no wan chapra. Mi no wan be gar ke lota. En wis mi na voorzitter, inom slay mi. If decide. Mi mek wan fout, i mus takan aan mi. En if mi no boom, me mek presi gi wan trawa. Dat na mi. Dat mi tegi de man mi bafa bo wike. Sa de man sa de mi bestuur me tegi. If mi no boom, u tegi mi, u teka sturu snel. Chara san waka. Maar chara waka tu. Inom furtu. Want mi abde pakira, sano deina, isa de pakira na luku de luku. Ja, da mai teki pai. Ha? Da ya pa pauze mo harjo. Is de me volg joh. In plaats deze leiders zich bezighouden met beleid, maken van beleid, maken van wetten dat Surinamers het beetje beter hebben. Supermarkt. Supermarkt, op het amos er aandelen pakken.
Om een handelaar naar de Sranan. Om een man te ondersteunen, handelaar. Dan nou je doet import, want je daar regeren baka. Mensen lukken op sa. Maar op machtpositie nou, pas om je dat je wra. Die mag tak zeggen, wani. Maar dit is de realiteit. Dus je moet brokken de importeurs nou. Je op een supermarkt. PL, Abob winkel. Dat ene dat mag die morgen, alle winkel die tapu. Dat per wie Sranan man moet go bij zijn. P. Oh, de moet go naar Shingmin. Of de moet go naar Basdeel Sing. Want dat een winkel die vindt de morgen. Want je bent niet aan de macht. Want de mensen hebben niet voor je gestemd. Want je bent met halve zetel gekomen. En NPS met 3 zetels. En Abob met 3 zetels. Huh? En dan VAP met 8, 9 zetels. Dan alasan tapu ba pakket of tapu. Als zo weer voet wat volk uit. In plaats like you. Ja toch? Om een jaar ervaring. Uno leren af eten. You anu apwa olo. Alle de man zou go bij aandeel dape. Do last the money. Umak sabi. Wat last u money. Mijn hart met eki. In plaats van ondersteunen op Chimang. Nee, en dan zit zo'n hajo in de RVC. En dit zit in de RVC. Bullshit verhaal. Oplichters allemaal. Jullie allemaal zijn oplichters. Misa de 35 jaar. Mi geboren in Winkri. Dat je gaat over handel. Je weet niets van handel. Amma esa is er na meer zorg. Sa is er na tamarejo. A pitcha lang a bami. Sap moro voor moro unu leiders dape. Geres madat me ap respecti. En plus is do ondersteunen madati. Voor je me kwam beleid. Dat als ma kan me paye. Gi export. Fast ma kan me chips. Gi export. Fast ma kan me ki sambal. Gi export. Yogo chocolade mars. Dan wat oplichterij voor een supermarkt. En dan vallen om op uw ei. Om op uw ei. Hoe vergeet de lotus aan van man? Hoe vergeet de chakres aan van man? Hoe vergeet die? Ai boy. Mensen, ik kan mij klagen. Dat ik nou kusi in een vaak live. Maar ik heb mina Hasselman toe. Ik heb mina libi voor 50 salaris. Eigenlijk de man dat nou kusi donere. Bouta beda makti. Fene beda makti. Huh? Ino tek no one lanti roko. Ino do disi. Want dat is mijn tijd dat ik je roko gi lanti. Ja, ik ben Nederlander. Ik ben dit. Jullie schelden de hele dag Nederlanders uit. Maar wij gaan begiden. Wij gaan begiden Nederlanders. Maar wij kosten Nederlanders. Ja, witte mensen dit en allochtonen. Wat heeft deze regering al gedaan voor diaspora? Hebben ze al een wijk gemaakt waar diaspora Nederland een huis kunnen kopen voor €15.000? Regering. Hebben jullie altijd voor diaspora gedaan? Hebben jullie een paar wetten al gemaakt voor diaspora? Of willen jullie alleen met geld stelen? Want ze moeten alleen met geld komen. Ga een paar goede wetten maken als wie Sranan nu bezig is voor diaspora. Want ik heb 6 mensen. De mannen heerden de mais dong. De man mek dadelijk. Want, isabi, u geef opdracht, want we gaan. Politiek partij. Maar no pat u de bezig. President. Wap alle week. Want je praat 80.000 pakket. Flora en niet eens. Om een smamuskis pakket. We hebben alles nu. We zijn precies. Om een barber dape. Om een smana schoonmaakster dape. Bakawan jari. Te wisra. We presenteren you. Uno wa alles. We sorry you. Tak yere no. Flora. Abi. Aitis ching. Zij go stuka afkati.
16 augustus ka rechter. Bakawa yari. Wat we takwe mek beleid. Maar te je mek beleid. En te wisranan ay mek beleid. Dan weten we op resortniveau wat we willen hebben. Hebben jullie dat? Hebben jullie dat op wijkniveau? Wat doet de DS en RS van jullie? Ze verdienen allemaal, wist dat 1000 gol of 15 gol of 2000 gol. Je know maar pot de in voor de socialisme. Op het bureau eenheid of zij praat pakketten aan zo dat wat hebben die pakketten gekost? Dat gaan we nog maar sabi. First Lady praat tablet, uno sabi. En er wordt niets gezegd. Alles is goed. Alles wat First Lady is goed. First Lady geeft een enveloppe, niemand die van geld kan. First Lady geeft pakketten, niemand weet van waar het komt. Staat niet in de begroting, staat niet daar. P. No ipoti. Yo, we maken buitenland te kik nou tapu yo. Jere, regere komt jongen wenk. Dan gaan die mo tapu. Mo tapu. En me kom life bakken. Regere, you know denki tak China, India, Amerika en Holland de satelliet uit luku constant. Is opzijde? 1. Wawa gudu kondre. 2. De luku ook corrupt ude. 3. De luku nepotisme. 4. Ishi de san sawe taki? Alasan de mayere. Inishi tak India no de geïnteresseerd in san funo. Inishi tak International Bank en begin stoot af. Isap om informatie de abi. President, wie je taki ipuri telefoon. Go poti wa blaka dosu. De mayere sa ye taki. Uno denk taki a buitenland is no sap zelfsa. Zijn jullie zo naïef? En mayere alasani. Ik denk alas may kotei mi alas sani. Ja toch? Dus de regering. Dit transparant naar je volk. Wat moet tegen? Nu is het zeer rijk en zeer arm. Is dat om eens mijn pina, president? Naar een vice-president? Uno sabi. We tamprant pakket. Maar pakket dan wat dedek banyan dringi. E 15 madina of 10 ma oso. Isa omes may libjana to koso na 25 ma. Tax my strip tap bangi aling ay kong. Isa omes ma na toilet in de oso ja president. Wat as masa de fetak des maneroko. Des may roko verdien so persis funya na nga dringi wa na payas koruptief gostuka. Want dat deshi studeren en alle de chase tuka. Trouwens mopo. Sana beleid. Is er met je frustreerd naar scoren? Huh? Minister Onderwijs, wat is uw beleid? Minister van Arbeid, wat is uw beleid? Minister van HI, wat is uw beleid? Er is geen enkel beleid. Uteka kondre. Nanga soan dekbuku, nanga blanco papira. So blanco. U draai boeken zo rechts. Zo eerste blad. Hoe gaan wij Suriname neuken? En hoe gaan we het volk armer maken? Met EBS, met SWM. Wat uno man, go take the money of them man. Uno man. Uno man. Mensen misita kay igwa langa. Ja, igwa langa. Motapu. Mi hoop dat utang share. Ja. Utang share a video disi. Ik kom heel gauw.
Heel gauw kom ik terug. Even natuurlijk maar krachtig. Maar wansani. Wansan mo action volgens. En ook tanshera video disi. If no kona wang ala buba. Want teukot ala de soort volk buba na wan brudu dera. Wan ready brudu. Trawan lekti, trawan dumro. Mana wan brudu wabi. En if wani chachenchiko umus bondru takang ausrefi. Motapu mensen, mi hoop dat u begrijpen. U begeister strefi en u loop strefi. Yes? Ciao ciao. Prettige avond. Voorzichtig na corona. Ciao, ciao mensen. Tot de volgende keer. Ciao, ciao.